Dit is Neeltje. Neeltje is eigenlijk net als alle andere meisjes. Toch is er iets met haar aan de hand. Nou pap, heb je honger of zo? Hé hey, schat, je moet niet te veel doen. Ah, lekker toch? Lekker eten. Net geld gewoon dus niet op de rug. En daar nog zo'n vreedzout. Doe eens rustig met de chocopasta. Ja, maar mam, ik moet nog groeien. Nou, mam, de chocopasta is op. Nou! Doe eens rustig! Nou, en mijn wang is nog te klein. Nee, je hoofd is te groot. En van chocopasta wordt je hoofd nog groter. Kijk nou wat je hebt gedaan. Je hebt hem aan het huilen gemaakt. En Neeltje, wat ben jij aan het doen? Huh? Wat? Wie? Ik? Pap, ze is op haar telefoon aan het kijken. Jij vieze verrader. Neeltje, hoe vaak heb ik nou gezegd dat telefoon niet aan tafel mag? Huh? Telefoon? Ik wil ook een telefoon. Nu, mama, mag ik alsjeblieft een telefoon, alsjeblieft, papa? Mond dicht! Met wie app ze toch de hele tijd? Hier, pap, mam, ze is nog steeds op haar telefoon aan het kijken. Zeker met je nieuw vriendje, hè? Heb jij een vriendje? Vertel op. Nee, ik ben gewoon met mijn vrienden aan het appen. En wat is er dan zo belangrijk? Ja, Neeltje, we zijn aan het ontbijten. Nou, ik wil met mijn vrienden naar Disneyland. Dat gaat niet gebeuren. Maar waarom niet? Ik wil wat leuks doen met mijn vrienden. Ja, maar we hebben geen geld voor. Maar we hebben nooit geld. Dat komt allemaal door Neeltje. Huh, hoezo? We gaan niet naar Disneyland en daarmee uit. Begrepen? Oké. Ik vind het echt stom dat ik niet naar Disneyland ga. Je moet gewoon naar papa en mama luisteren. Ze zeiden toch, we hebben niet genoeg geld. Hey, crimineeltje! Hallo! Waarom noem je mij crimineeltje? Oh, moet ik oppassen? Je houdt je mond! Oh, moet ik mijn mond houden? Anders komt crimineeltje me af. Oh nee, oh, ik moet bang zijn. Oh, bel de politie. 1-1-2, help! Komt crimineeltje me af. Oh. Hou op! Oh, dit is klokken! Ruzie! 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 Ik begrijp het. Ik zou het niet meer zeggen. Sorry. Als je het nog één keer zegt, ik weet waar je woont. Begrepen? Ja, of zo. Dat zou hem leren. Maar waarom noemt hij haar toch crimineeltje? En weet je het al? Mag je mee? Het wordt echt super vet. Neeltje kan alleen nog maar aan het woord crimineeltje denken. Neeltje, wat is er? Mag je niet mee? Nee, maar dat is het niet. Ach joh, laat ook maar. Laat ook maar? Je kunt toch ons alles vertellen? Wat is er nou? Nou, ik word de laatste tijd crimineeltje genoemd. En ik weet niet eens waarom. In de gevangenis zitten twee criminelen verdrietig na te denken. Onze lieve Neeltje, vandaag ben je 10 geworden. Waarom hebben we nou zoiets doms gedaan die 10 jaar geleden? Ik ga wel even met mijn man bellen. Hallo? Ja, hallo, schat, ben jij het? Ja, wie anders? Henk de Tank? Oh ja, tuurlijk. Even vergeten. Nou, ik vind dat het nu tijd wordt. Tijd? Tijd waarvoor? Tijd om te ontsnappen. Hè, het lukt niet. Ach, dit heeft ook geen zin. Ik hou ermee op. Oh yes, een hamer. Maar waar zijn de spijkers? Wat moet ik hier nou weer mee? Weet je wat? Ik ga wat timmeren. Victorie, pas niet. Hallo, ben jij al ontsnapt? Nee, het lukt niet met een hamer. Nee, mij lukt het ook niet eigenlijk met... Wat is het eigenlijk? Oh nee, dat heb ik weer. Een botte zaag. Oh, figuurzaag kapot. De echte ouders van Neeltje zijn ten einde raad. Hoe zouden ze ooit kunnen ontsnappen? Het lukt ons allemaal niet. We komen hier nooit weg. Oh, het lukt niet. Hé, je hebt een uitweg gevonden. Zat het er al de hele tijd? Denk het wel. Tijd om te ontsnappen. Goedenavond, dames en heren. Welkom bij Breaking News. Er zijn 2 topcriminelen ontsnapt uit de best bewaakte gevangenis van Nederland. En daar hebben wij beelden van. Oh,
Dit was heel schokkend. Het zijn twee gevaarlijke criminelen. De boeven zijn trouwens geen onbekenden. Het zijn de ouders van een meisje van deze tekening. Uit met dat ding. Waarom zet je hem al uit? Wow, yo, die tekening. Die lijkt wel op diegene van de tv. Wow, dit is magisch. De pleegouders van Neeltje zijn bang dat ze nu achter de waarheid komt. Kinderen, ik heb goed nieuws. We gaan naar Disneyland. Yay! Ja! Yeah! En het mooiste is, we gaan morgen al. Yay! Yes! Daar kwamen we mooi weg. De vrienden van Neeltje hebben het nieuws ook gezien. Hè? Snappen jullie nou eindelijk dat ik haar crimineeltje noem? Hè? Wat moet jij hier? Nou, ik denk dat die echte ouders van Neeltje haar komen pakken. Huh? Dat is erg. We moeten er snel naartoe. Haha, ik zou maar snel zijn, anders gaat Neeltje zo ook in de bak. Op naar Disneyland! Yeah! Disneyland! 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 Jongens, de auto start niet. Geen paniek, kinderen. Mama regelt het wel. Dan krijgt Neeltje opeens een waarschuwingsbericht van haar vrienden. Pap, Neeltje zit weer op haar telefoon. Huh? Huh? Zijn we al in Disneyland? Nee, we zijn nog niet eens vertrokken. En Neeltje, stop de telefoon eens even weg. Huh? Maar mijn vrienden hebben het ook al de hele tijd over die tekening van televisie. Zullen we het vertellen? Lijkt me een goed plan. Neeltje, we moeten je iets vertellen. Wat dan? De kinderen krijgen net te horen dat de ontsnapte mensen de ouders van Neeltje zijn. Neeltje, wij zijn niet jouw echte... Ouders? Neeltje! Neeltje! Ah! Volgens mij zijn we te laat. Wat? Wie zijn jullie? Net als zusje met rust! Net als zusje met rust! Het enige wat we willen is een knuffel. Een knuffel? Wil je deze of die? Nee, we willen een knuffel van onze dochter, Neeltje. We hebben haar bijna 10 jaar niet gezien en we missen haar. We gaan naar de politie, echt. Nou, 1 knuffel mag toch wel? Ja, doe maar. Zo, dat was raar. Wanneer gaan we naar de Disneyland? Ik vind het nou saai worden! Sorry, we gaan niet naar Disneyland. Echt niet? Hé, maar je hebt nu wel 4 ouders. Oh ja, ik heb 4 ouders. Ik wil ook 4 ouders! Wauw, ja, dat was echt een goede film. Nou, mocht je nou de bloopers willen zien van deze film, check dan deze bloopers. Een andere film kan je hier bekijken. En mocht je nou nog niet geabonneerd zijn, maar ik denk het wel, doe dat hier, want dan mis je geen enkele film.